You know, gotta work, got kids, gotta take care of shit, you know? So we're gonna go over this Providence Bridge. It's really funny because I'm gonna show you guys the bridge and be curious to see how much, never heard of Rabbi Simon. Interesting. Have to check him out. And again, if you guys want to give me recommendations, that's cool. But if you really want me to check something out, doing it during a live stream is not the way to do it. You're going to want to find me on Instagram, Fake Mike Real News, or Gmail, fakemikerealnews@gmail.com, and send it over to there because I'm very easily distracted. Hey, they finally don't have to wear masks on the bus anymore. That's pretty good. It's been a while since I've been back in Providence. Yeah, hit the like button, share the video. Here in downtown Providence, we're gonna go across the bridge, the new pedestrian bridge, and I wanna pop quiz you guys, see how much it costs to make. Larry David's over here. Yeah, I've been new to Gematria. I'm learning it, seeing what's right, what's wrong, what's interesting. Before we get to the bridge, I'll show you the skyline or lack thereof here in Providence. Not bad, huh? Yeah, sharing helps the most. Do appreciate the donation, do appreciate the comments, but sharing helps the most. That's how new people get access to this information. Beautiful day, and it's like absolutely perfect temperature. I got an undershirt under here, and I'm a little bit warm. So here's the bridge, guys. Coming up on the bridge, I want you guys to estimate. We are streaming live. Hello to you all. This is RHTVLive from the Netherlands, Maastricht to be precise. Hallo allemaal, daar zijn we er weer. RHTV Live vanuit het mooie Maastricht. Ja. En we hebben zo net naar Will Turbot gekeken, die dus in Providence zit. Dat gaan we ook even opzoeken. Providence. Daar. Providence, Rhode Island. Ja, daar zit Will Turbot nu. Die loopt door het mooie stad. Ja. Dus. Dit is allemaal live, zoals je hier kan zien. En ja. We gaan eens even kijken naar wat er zoal gebeurd is. En gebeurt in Nederland en rondom de wereld. Ja, wat gebeurt er allemaal rondom de wereld? Terwijl we naar beelden kijken van Fake Mike Real News. We gaan even kijken. Hier hebben we Providence. Dat hebben we net laten zien. Dus ja. Wat nog allemaal? What can we talk about? There's a lot going on. You know, yesterday I was talking about the geopolitical stuff that's happening in Europe, right? So Italy went to vote, and they voted a right-wing party, which will be now the new government of Italy.
which is basically a Europhobic party. So who knows how Europe will end up like. So, to be clear here, right, we have Italy with the right-wing national party. We have Hungary, who says we're not going to abide by the EU, right? They still have Russian gas. And we have Poland, who says, screw you, Brussels, we make our own laws. And so there are many countries within the EU that are basically protesting against the EU, right? Let's not forget about Sweden, which was also left-leaning, and now there's a right-leaning party in Sweden. But over here in the Netherlands, we have Mark Rutte, which is still our prime minister after 12 years. Now, wait a minute. A democracy is a change of government, right? A regime is a government that does not want to give away their power, right? So what do you call a government that's been in power for 12 years? That is a regime. So the Dutch population confronted our prime minister yesterday because our prime minister was at a show, right? Not really a show, more of an interview, and he said there's nothing happening in the Netherlands, everything's going fine, trust me. And there were people waiting outside the studio, and they confronted our prime minister. So we're going to take a look at this. Hey, take the traveling man, live from The Hague, Holland. Take the traveling man, live vanuit Den Haag. Weer is alweer een beetje opgeknapt. Kijk eens. Wat hebben we de minister-president, jongens. Oh, ik moet natuurlijk wel de microfoon uit. Anders krijg je echo. Even naar beneden. Daar hebben we hem hoor. Ja. Dus te weten wat is. Oké. Nou helder. Eigenlijk kan ik zal heel netjes zijn, ik kan je hoofd Eigen plezier. eruit staan. Nee, dat begrijp ik. Ik voel het. Ja, je maakt echt alles voor je kinderen, je hebt kleinkinderen. En als je dan ziet, bij je ziet, armen, en nou ben jij een marionetpoppetje. En dat vind ik vreselijk. En vooral omdat het zoveel mensen, het gaat zoveel mensen aan. Hè. Jij gaat heel veel mensen graag. En je beseft het natuurlijk wel, want ik zeg, je zal er wel van gerecht zijn. Ik weet niet wat ze je beloofd hebben, die poppetjes daarboven, maar dat zal de toekomst uitwijzen. Maar ik denk niet veel goed, dat vind ik wel, Weet je, ja. een hele optelsom van. Ja. Nou, het is ook veel, hè? Maar het is wel de waarheid. Kijk, ik denk dat u als mens gewoon eens bij uzelf na moet gaan wat voor invloed het op zoveel mensen heeft. Wat voor impact het heeft. En als u ziet dat dat zo groot is, dan is dat toch iets om bij jezelf te raden gaan van ben ik wel goed bezig. Kun je iets specifieker worden? Wat je Nou, er is, u weet zelf wat er allemaal gaande is. Hè? En het is het ene na het andere. En als het, moet je zeggen, als iets niet werkt, dan wordt het tijd om te gaan kijken van wat moet ik dan doen. En daar conclusies ook uit trekken. Okay. Nou ja, en dat is met alles wat niet werkt. Op een gegeven moment, je kunt wel blijven doorgaan, maar als het steeds groter wordt het probleem,
dan is het tijd om na te gaan van ja, wat moet ik hiermee doen? Wat voor conclusie moet ik hieruit trekken? Dat is eigenlijk de boodschap in het kort. Oké, helder. Ja. Ja, maar ik zeg het belangrijkste vind is, wat word je er wijzer van als je zoveel mensen naar de kloot helpt? Ja, maar er zit een heel verhaal achter dat dat mijn doel zou zijn. Dat is niet Ja, maar net zoals, weet je eigenlijk dat jij Poetin moet steunen? Want dan gaat dat land niet en bij jullie club niet. Dus er moeten helemaal geen wapens heen. En dat geld, wat zijn we normaal, echt oneens. dat geld voor de wapens, dat is ons belastinggeld. Hoeveel mensen gaan er hier straks van de winter kapot omdat ze geen Dat vrede gaat- hebben? Nee, dat zijn zeg het. Maar dat moeten we dus ook oplossen. Ja, nou, Allebei. maar jullie gaan eerst daar wat oplossen terwijl ze hier kapot gaan van honger. Maar dat ben ik echt niet eens. Ik ben het echt niet eens over beginnen. Je kunt volgens mij echt niet accepteren. Dan zijn wij ervoor. Als je dat doet en zegt laat Rusland maar Oekraïne pakken, dan moet je ook niet gaan staan te kijken of zij de volgende Dan heb je niks te zoeken. Nee, Jij zegt je moet Oekraïne niet helpen. Poetin die heeft gezegd, als Oekraïne gewoon bij ons blijft als staat, dan mag hij gewoon, dat is die president blijven. Dat geloof je allemaal. Dan blijft het zo. Dat geloof je allemaal, die onzin. Nou ja. Nou, ik vind Dan had hij dit al veel eerder Moet je gedaan. weten Nee, waarom, joh. maar moet je weten waarom jij onzin Je praat? mag me even afmaken. Even. Want Nou, als jij ik ga bijvoorbeeld toch even zegt van, reageren. ja, maar als jij bijvoorbeeld zegt van, oh, we kunnen geen zieke mensen meer kwijt in de ziekenhuizen, dan sluit jij er nog eens 3. Dus wie is er nou Even over Poetin. geloofwaardig? Jij praat echt over... Over, We hebben dat met Hitler gezien in de Tweede Wereldoorlog. Wat er gebeurt als je niet optreedt, als het ene land het andere land oppakt. Ja? Vervolgens heb jij gelijk, zijn wij een schatrijk land hier, dat ervoor moet zorgen dat wij onze burgers beschermen tegen de gevolgen. Dus moet je zorgen dat er genoeg gas is en dat het gas betaalbaar blijft. Daar werken we nu aan. Nou, dat is niet Dat echt geld is gelukt. Nee, daar zijn we mee bezig. Dus vanaf 1 november gaat voor normaal gebruik van normale gasrekening. Gaan we alvast Particulieren, nou bedrijven. zijn we ook mee bezig om alle bedrijven die grote gassen, zoals de bakkers, noem maar op, om die ook... maar het Ja, klinkt dat- een dat- beetje dat- als, ik ja weet maar je niet luistert, het klinkt een beetje als van wij gaan jullie helpen. Dat is ons geld. Natuurlijk is jullie geld. Eens? Daar ben ik met je eens. Nou, Het is mijn geld. nou, dus hou een Alleen de- referendum. Ik wil niet meer dat mijn geld naar Oekraïne gaat. Ik wil dat niet mag. meer Nee, dat er prima. zoveel van die Maar dat mag je asielzoekers even vinden. binnenkomen. een stal gebouwd. En ik dacht even een grapje te maken van joh, hoe zit het met je voer? Ben jij nog wel goed bezig, zal ik maar zeggen. Ja. Die boer die werd helemaal wild. Vanwege die afwijzing van die Ja, van innovaties. afwijzing. Ja. En dat soort grappen te maken. En dan begint hij ook over elektro en de gasrekening. Hij zegt, wat ik nou in een maand betaal, betaal ik normaal in een jaar, Ja. zal ik maar zeggen. Ja. Er is gewoon niet tegenop te werken. En we krijgen allemaal gekkigheid, krijgen we hier vanuit de Haag over ons heen gestort. Ja. Het is niet normaal. Net als die stikstof ook. Het gaat helemaal nergens over. Maar, weet je, als je nou stikstof niet zou doen voor de natuur, vind ik prima. Hè? Ik bedoel, je kan gewoon zeggen, berkenbosjes zijn ook mooi. Maar op dit moment zitten we met het punt dat jullie krijgen geen vergunning voor stallen. Iemand die huis wil bouwen krijgt geen vergunning om huis te bouwen. En wegen kunnen ook niet worden aangelegd. Dan moeten we toch iets doen? Ja, bijvoorbeeld is, jullie vliegen. Maar neem die pasregel, die hele Hey, pasmelder. Ik weet niet of je pasmelder Naar tussen Brussel toe. We hebben het fout Weer een gedaan pasmelder. met En die dat kunnen we dan pas Natura 2000. oplossen. Ik had dat gesprek met die boerenorganisaties. Er zijn er eentje. Ik zal je vertellen, we zitten in een appgroep, wij zijn een appgroep van Leiden. We zijn met 12 Ja, maar waar zijn jullie vandaan allemaal? van Leiden en Maasland. Leiden en Warmond. Allemaal uit de Den Haag. dus ik heb gezegd, Het is heel mooi dat de Nederlandse bevolking de bal in de broek heeft gevonden om Rutte te confronteren. So it's beautiful to see that there are some people that, you know, have the balls to confront our prime minister, you know, but ask a specific question, right? These people did not ask a specific question. They were like, what are you going to do about this? What are you going to do? You know, many topics, and that's not a specific question. Dus we moeten met een specifieke vraag aankomen. Ja, een specifieke vraag. Nou, mijn specifieke vraag is, wat bespreekt men bij de Bilderberggroep? Ja, wat bespreekt men daar? Hè? Het was de Bilderberg meetings. Ja. Meetings. So, 2022, there you go.
Now, our prime minister goes to the Bilderberg meetings once a year, which are 3 days, basically. And they talk about all sorts of stuff. They put it on the agenda, right? And so let's take a look at 2019. What were they talking about during 2019? Brexit was on their radar, and of course they were talking about Russia, right? Russia, oh Russia, Russia. 2018, let's see. They were talking about Russia. Yep. 2017, let's see. Russia in the international order. Hey. Let's see. 2016, they were talking about Russia. 2015, they were talking about Russia. You see, Russia. Now, I want to know as a taxpayer what they are talking about. You know, I want to see their agenda en stuff like that. De VVD, dat zou een transparante partij zijn. They ran on transparency. Now, our prime minister goes to a shadowy organization called the Bilderberg Group and the World Economic Forum in Davos and all that. You know, and we know nothing about what they're telling, you know, what they're talking about. So these are people that are trying to plan the destiny of the human race, right? No one wants the EU. No one asked for it, you know, but now we have an EU. And they do not like referendums. Now, we had a referendum about the European Constitution. Now, if you want to have a constitution, you first have to have a country, right? Or a union, European Union. Now, Ireland had a vote. They said, no, we don't want a constitution of Europe. And then the European Union said, hey, wait a minute, you voted no, you got to vote again, you know? So they voted again. And you also see this in Spain, right? You had the Catalans, right, that wanted to separate from Madrid, and the central power said, nope, we don't want that. Do not go vote, or we'll bash in your head. You know, this is serious stuff we're talking about. So they do not like referendums. Ja, referendum, dat vinden ze niet leuk. Nee. En waarom heb ik het over het referendum? Nou, er is een referendum in Oekraïne. Ja. En de meeste mensen hebben toch gezegd van, nou, we willen graag bij Rusland aansluiten. We hebben het in de gaten gehouden. Er is iemand op YouTube die heet Patrick Lancaster, die daar aanwezig is in het oosten van Oekraïne, de Donbass-regio, en de Oblast, zoiets. En daar is hij dus. En we gaan even kijken naar of hij wat nieuws heeft. De laatste is 10 uur geleden. Ja, dus, maar we gaan even kijken of het referendum Donbass 2022, daar. Even kijken, wat zegt Wikipedia hierover?
gaan even kijken of het ook in Nederlands te vinden is. Ja, kijk, hier niet in het Nederlands, hè. Zie je? Catalaans, Spaans, Frans. Dit is Japans, Pools. We hebben hier zo Russisch. En we hebben hier Chinees. Ja. Dus, maar goed, niks daarvan te vinden in het Nederlands. Het gaat dus om dit gebied hier zo. Ja, die heeft dus gezegd van nou, wij willen aansluiten bij Rusland. Ja, hier nogmaals. Ja, dus daar hebben zij dus voor gestemd. Ja, eigenlijk moeten we dat accepteren. Hè? Eigenlijk wel. These people had a referendum and we must accept it. We mustn't say, this is illegal or whatever. Nee, dat moeten we niet zeggen. We moeten niet zeggen dat het illegaal is. Deze mensen, die hebben ervoor gestemd. Die willen dat. Die willen aansluiten bij Rusland. Laat ze lekker aansluiten. Nou. Dus, ja. Hebben wij niks mee te maken als Nederland zijnde. Dus, there are a lot of people live. We have fake Mike Queenie from Canada, One Voice, Diego TV. Wait, is he live? I don't think so. Many other people live. The alternative news is on air basically. En ja, we gaan even kijken naar Al Jazeera. Want wat hebben die allemaal te melden? Ja, we gaan even hier naar kijken. Al Jazeera. Ja, Brazilië gaat naar een stembus toe in oktober. Ja, en er is een hongercrisis en zoiets allemaal. Ook daar gaat het slecht in Brazilië. Dus even kijken wat nog allemaal. Shinzo Abe, state funeral. Dat is in Japan. Ukraine's separatist referendums. Nou, we gaan even hier naar kijken. Belangrijk dat we dit in perspectief zien. Dat is eigenlijk allemaal gekomen vanwege de coup in 2014. We have Victoria Nuland talking to the US ambassador of Ukraine about the seats of power in Ukraine. And that is the main reason why Russia attacked. En dat is dus de reden waarom Rusland eigenlijk binnenviel. Ja. Dus we gaan even terug naar de studio. Zo. On the fifth and final day of referendums in separatist-held regions of Ukraine. Votes on whether to join Russia are being held in 4 areas under Russian military occupation. They include the self-declared Donetsk and Luhansk republics in the east, and Kherson and Zaporizhia in the south. Kyiv and the Western allies say the votes are a sham orchestrated by Russia. Moscow says any annexed areas will be under its full protection. Well, let's get the latest from Charles Stratford in Kyiv. So, Charles, are these referendums continuing despite the ongoing war? That's right, the final day of these referenda described by Ukraine, its allies and the UN as being a complete illegitimate, illegal sham. It's very difficult to get, obviously, verifiable information and to look at verifiable pictures coming out
out of these Russian-occupied areas where these votes are ongoing. Over the last couple of days, we've been trying to source material. Certainly pro-Russian media is very keen to tout what they say is obviously a fair and free election going on there. But it's been very interesting looking at some of the interviews that have been aired. Many of the people, as you can expect, being interviewed, saying that they are for Russia, but many people refusing to speak on camera. Many people looking very nervous about being interviewed. We understand, certainly according to Ukrainian authorities, that around in the Lugansk region alone, which is pretty much fully occupied by Russia, there are around 350,000 Ukrainians still living there. Now, of course, hundreds of thousands of civilians left when the war started and have left prior to that, actually, during the 8 years of conflict with Russian-backed separatists. So this is basically what's happening, you know. Let's not forget Victoria Nuland, right? Victoria Nuland. Let's see. What did Victoria Nuland say about Ukraine? Victoria Nuland. What did she say about Ukraine and EU? Let's see, right? This happened in 2014 when there was a coup going on. So we're going to take a look at this here. When you're a high-ranking official talking about diplomatic efforts in Ukraine, the last thing you want to do is drop your guard. So that would be great, I think, to help glue this thing and have the UN help glue it and, you know, the EU. But that is exactly what reportedly happened between US Assistant Secretary of State Victoria Nuland and US Ambassador to Ukraine Jeffrey Pyatt. The exchange has since surfaced online, including the crude swipe at the European Union. The audio clip of a woman and man, said to be Nuland and Pyatt, hears them discussing strategies to work with the three main opposition figures. I don't think Kleitsch should go into the government. I don't think it's necessary. I don't think it's a good idea. In terms of him not going into the government, just let him sort of stay out and do his political homework and stuff. I'm just thinking in terms of sort of the process moving ahead, we want to keep the moderate Democrats together. The problem is going to be Tony Book and his guys. And, you know, I'm sure that's part of what Yanukovych is calculating on all of this. I think Yats is the guy who's got the economic experience, the governing experience. He's the guy, you know, what he needs is Kleitsch and Tony Book on the outside. He needs to be talking to them 4 times a week. You know, I just think Kleitsch going in, he's going to be at that level working for Yatsenyuk. It's just not going to work. There is a suggestion for Nuland to contact Klitschko directly to play to his top dog sensibilities, while Nuland refers to getting the United Nations involved in a political solution. And that's where the unfortunate comment arises. I'm obviously not going to comment on private diplomatic conversations. Oh, but we are going to impeach Trump. Yeah, because he talked to Zelensky. Oh, orange man bad. Orange man bad. But here you have someone from the U.S. State Department, right, intervening in the seats of power of another country. Hier hebben we dus Victoria Nuland, ja, die dus eigenlijk zich bemoeit met de gang van zaken in Oekraïne. Ja, zullen we Klitschko daar zo neerzetten of zullen we die daar zo neerzetten? Ja, met die moeten we gaan praten. Ja. En dezezelfde Victoria Nuland, die zegt dus dat er biologische laboratoria zijn in Oekraïne. Ja. Ze ziet er wel wat grijzer en dikker uit na 4 jaar Trump. Ja. Ontevreden. Ja.
en zoiets. Maar ja, ze zegt het wel, hè. Ukraine has biological research facilities concerned Russian forces may seek to gain control. Ja, dus biolabs in Oekraïne en zoiets. Ja, wist jij er vanaf? Zij wel. Zij wel. Ja. Dus dat gaan we ook even bekijken. Zo. Does Ukraine have chemical or biological weapons? Ukraine has biological research facilities, which, in fact, we are now quite concerned Russian troops, Russian forces may be seeking to gain control of. So we are working with the Ukrainians on how they can prevent any of those research materials from falling into the hands of Russian forces should they approach. What I think got some people fired up is when she said, we're worried that the Russians will get a hold of these facilities, because that implies that there's something in those facilities dangerous. So I don't know if you could shed some light on how there can be things in the lab that are dangerous, but they not be weapons labs. Yeah, all I would say, Senator, is that, you know, the danger here, it seems to me, is the capacity the Russians have developed and that they've used in the past, and they're Rusland. Oh, Rusland. Oh, wat is het toch erg, Rusland. Rusland. Oh, Rusland. Nou ja, wie heeft dan de nazi's gefinancierd? Weet je wel, de nationaal socialisten? Nou, dan gaan we eens eventjes opzoeken. Even kijken wie het gedaan heeft. We kennen Anthony Sutton. We kennen hem wel, hè? Anthony Sutton. Kijk, die heeft een boek geschreven. Wall Street and the Rise of Hitler. Ja. Dus wie heeft de nazi's gesponsord? Ja, dat was Wall Street. Er waren zelfs mensen van het Engels Koningshuis die zich affilieerden met de nazi's. Ja. Dus hetzelfde geldt voor Nederland ook, hè. Ja. Dus erg interessant boek om eens door te spitten. Hè. En ja, hetzelfde zien we terug in Syrië. Wat hebben we in Syrië ook alweer gedaan? Weet je het nog? Nou, we hebben gewoon de jihadisten gesteund. Weet je, mensen die mensen van daken afgooien en zoiets allemaal. 22 gewapende groeperingen. Er wordt dan gezegd gematigde groeperingen. Nou, dan ben je niet echt gematigd. Als je mensen zomaar op straat vermoordt en zo. Maar goed, de Nederlanders die hebben zoiets van, boeien. Boeien. We hebben ruim 25 miljoen euro aan auto's, 313 in totaal. Voedsel, medicijnen, communicatieapparatuur, tenten, uniformen en trainingen gegeven. Meer dan een gemiddelde bejaarde in Nederland. Dus ja, en dat schijnen we dan goed te vinden. Oh, daar in Syrië. Oh, daar heb je een dictator. Oh. De meeste mensen weten Syrië niet eens te vinden op de kaart. Hier hebben we de Syrië. En daar heb je dus het Al-Assad-familie. Die al eigenlijk vanaf zo'n beetje het einde van de Tweede Wereldoorlog de macht hebben daar zo. Ja. In de Eerste Wereldoorlog hebben ze de Fransen verdreven. En zoiets. En ja, steeds kwam er een nieuwe regering, geen stabiele regering, tot Assad de macht had overgenomen. En ja, dat gaat nu een paar generaties mee. Ja. En ja, dat noemen ze dan een dictatuur. Maar wacht even. Hebben wij niet een koningshuis
die al meer dan 200 jaar de macht hebben hier in Nederland. Ja, hoe zit dat dan, hè? Democratie en een koning. Ja, Democratie is de wil van de bevolking. Vroeger hadden we in Nederland een absolute koning. Ja. Maar ja, dan ben je vreemd hè, als je daarover praat. Ja. Thorbecke, die zei van, hé koning, jij hebt geen absolute macht. Wij hebben hier een parlement. Ja, die hebben de macht. Daar was de koning niet zo mee eens. Maar goed, die heeft uiteindelijk wel ingestemd daarvoor. Dus Thorbecke, Rudolf Thorbecke, die moeten we hoog houden. Een volksheld voor Nederland. Dus ja, Johan Rudolf Thorbecke. Dus genoeg dingen om over te praten, mensen. Maar ja, zo zie je maar, hè. Hier geeft Rutte dus steun aan. En een democratie, dat is een wisseling van macht. Een regime, dat is een macht die geen macht op wil geven. Ja, en wat zien we bij Rutte? Die geeft geen macht op. Zelfs niet als hij zichzelf ontslaat. Na het toeslagenschandaal. Ja, geeft geen macht op. Dus mensen, als jullie Rutte confronteren, vraag dan naar de schaduworganisaties. Even kijken. Even terug. Okay, everybody. Vraag dan naar de schaduworganisaties en als het avond is, voor je live gaat, even een lampje aandoen. Ja, dan zie je tenminste dat het echt Rutte is. Dus, het zijn maar wat tips. En gerichte vragen, gerichte vragen. Vraag naar de Bilderberggroep. Vraag naar hoe het kan dat ze vanaf 2015 en eerder het hebben over Rusland. En zoiets. Even kijken. Ja, 2015. Er kwam Rusland in het vizier bij de Bilderberggroep. Dus ja, dat zijn nou vragen die we moeten gaan stellen. Ik wil het agenda zien. Hier, what does Putin 2.0 mean? Ja, daar hadden ze het dus ook over. In 2012, Chantilly. Die vragen moeten we gaan stellen, mensen. Wat staat er op het agenda van de Bilderberggroep? Wat wil de World Economic Forum nou bereiken met zijn Sustainable Development Goals? En zoiets allemaal. Dat moeten we gaan vragen. Gerichte vragen stellen. Want ja, zo kun je hem aanpakken. Dus het is mooi dat mensen de ballen in de broek hebben gevonden om Rutte te confronteren. Maar gerichte vragen stellen, mensen, nogmaals, gerichte vragen. Ja. Dus even kijken. Ja, dit hebben we dus ook al gehad. Biological Research Facilities in Oekraïne. Ja, heel veel mensen weten het niet. Maar als je RHTVLive volgt, dan weet je dat wel. Ja. Het is de bedoeling dat we elkaar informeren. En weet je wat nou het trieste is? De trolletjes die kijken weer mee. De trolletjes. Oh, de trolletjes. De trolletjes die zeggen van, ja, Rogier, jij bent gek. Jij bent een wappie. Jij bent een wappie.
Nou, als ik nou zeg dat Ursula von der Leyen, waar niemand op gestemd heeft, behalve dan onze minister-president binnen de Europese Commissie, als ik nou zeg dat die heeft gezegd van nou, we hebben de juiste middelen hoor, om Italië aan te pakken, of andere landen, Polen, Hongarije. Als ik nou zeg dat zij die speech heeft gegeven, nou, dan ben ik gek. Ja, maar gelukkig zijn we live en hebben de beelden. Ja, dat hoor je van Ursula von der Leyen zelf. Ja. Concerns regarding the upcoming Italian election, also considering that, you know, a lot of people, politicians running, had relationships with Putin. Thank you. Yeah. That's basically what I was talking about, that democracy needs each and every one of you. Democracy is a constant work in progress. We're never done. It's never safe. It's never, you know, you put it in a box and you keep it. But it's a question how people stand up for democracy. We'll see the outcome of the elections. We had just elections in Sweden too. My approach is that whatever democratic government is willing to work with us, we're working together. And it is interesting when you experience the functioning of the European Council, there's a lot of dynamic in the peer group. So you're not only a country, member state that comes and says, I want, but you are in the European Council and all of a sudden you realize, oh my God, my future and my well-being is also depending on all the 26 other ones. And that's the beauty also of democracy. We're sometimes slow, I know, and we talk a lot, I know, but that's democracy too. So we'll see if things go in a difficult direction. I've spoken about Hungary and Poland. We have tools. If things go in the right direction, and people as a body that is always, where always governments have to be accountable to, play an important role. Ja, daar heb je het, hè. Dat is gewoon Ursula von der Leyen die zegt van, ja, we hebben de middelen, hè. We hebben de middelen. Als jij niet meewerkt, dan gaan we je tegenwerken. Hetzelfde doen ze dus met Polen en Hongarije en andere landen die hun tegenspreken. Ja, dat is dan hoe het werkt binnen de Europese Unie. Heel, heel erg triest. De democratie is dood. Ja. Dus ja, als je de democratie wil snappen, wil begrijpen, dan moet je teruggaan naar de Peloponnesische oorlog. Hè? Ja. Dus, maar ja, als je daarover hebt, oh, dan ben je raar. Dan ben je een complottheorist, dan ben je een wappie. Een wappie. Als je het hebt over het Byzantijnse Rijk, je bent raar, je bent een wappie. Het Romeinse Rijk, je bent raar, je bent een wappie. Ja, Mesopotamië, je bent een wappie hoor. Je bent wappie. Dus, kijk, dat zijn dus mensen die zich geen moer interesseren over wat er allemaal gebeurd is in geschiedenis, wat vastgelegd is. En zoiets. Interesseert zich daar niet voor. Ja. Maar ja, wij gelukkig wel bij RHTVLive en we geven dus een beeld van geschiedenis. En om eens even terug te gaan in de tijd, moet je begrijpen dat er was ooit het Hellenistisch Rijk. Ja, Alexander de Groot, die ging dus Perzië veroveren. Turkije had hij in handen, Syrië had hij in handen, Israël, Egypte en zo. Irak, Iran, Afghanistan, deel Pakistan, helemaal tot aan India. Dat had hij in handen.
Ja. En hij ging terug naar Irak, naar Babylon. En die heeft er niet lang overleefd. Daar is hij dood gegaan. En ja, wie heeft dan de rijk in handen? Alexander de Groot had geen nakomeling. Of ja, die had hij wel, maar die was te jong. Dus ja, wie heeft dan het rijk in handen? Nou, dat werd dus verdeeld met generaals en zoiets. Zo kennen we Ptolemee in Egypte. We gaan eens even Alexander. Great. Zo. Kijk. Die kwam dus helemaal vanuit Macedonië. Helemaal Perzië veroverd. Eigenlijk. Dus ja, mooi. Maar ja, nadat hij doodging, hadden die generaals ruzie met elkaar. En zoiets. Kwamen dus nieuwe rijken. Ja, en daaruit zijn er dus weer nieuwe koningen ontstaan en zoiets. Erg interessant, de geschiedenis. Als je ver genoeg teruggaat. We kennen ook Fall of Civilizations. Die laten we ook heel vaak zien. Fall of Civilizations. Zo. Daar. Fall of Civilizations. The Final Days of Petra. Dan praat je over Jordanië. Erg interessant. De Han Dynasty is ook erg interessant. Het oosten van de wereld. De Vikingen, ja, daar wordt ook over gepraat. Hier kun je nog heel veel van leren. De Azteken, ook erg interessant. Ze waren de weg aan het vernieuwen. En toen kwamen ze een grote beeld tegen. En ja, toen hebben ze wat gebouwen weggehaald. En nou ja, we gaan zo even een stukje kijken vanaf het begin. On the night of the 21st of February, 1978, on a residential street in Mexico City, a group of workmen were digging through the hard asphalt of the road. They worked for the Mexico City Electric Company, and their job was to run cables across the street and through the whole neighborhood. At first, it seemed like just another day at work, but then, just over 2 meters into the earth, their diggers struck something. It was an enormous piece of stone, and as they excavated further around it, they saw that this stone was carved in ornate and intricate patterns. They quickly notified the archaeologists at Mexico's National Institute of History and Anthropology, and all construction work in the area was stopped. Flocks of archaeologists descended, and excavations began to discover what this remarkable stone was. The more they uncovered, the clearer the picture became. This was a carved stone disc, measuring over 3 meters in diameter. On its surface was the image of a woman, a goddess, naked and decapitated, surrounded by snakes and skulls, and wearing a crown of feathers. This
was a depiction of a god named Coyolxauhqui, who was worshipped by the ancient indigenous people of Mexico, who today we call the Aztecs. The discovery of this stone sparked an outburst of interest in what else might lie beneath the surface of Mexico City. The President of Mexico issued a decree ordering the entire city block to be demolished and excavated. In all, 13 buildings in the neighborhood were torn down, and the more they uncovered, the more excited the archaeologists became. They found that the stone disc had been placed at the base of an enormous set of stairs, which led up to a platform on which the ruins of a great pyramid once sat. This was the main temple of a city that had once stood beneath the streets of Mexico City and had been completely erased by time. This city was called Tenochtitlan, and it was once the heart of a powerful empire. The excavations in Mexico City would go on for another 4 years, and every day its people would come and watch as the ruins of a buried civilization rose out of the familiar streets. As they watched, many of them must have wondered, who were these people who once lived on the land beneath our feet? How had they built such phenomenal constructions of such incredible craftsmanship? And how could such a large and advanced society simply disappear beneath the earth? Ja, mensen. Als ik dus zou zeggen van ja, er is een schijf gevonden daar. Ja, boeiend hoor. Boeiend. Heel boeiend. Ja, trolletje, troll alert. Zo, hup. Weg ermee. Ja, we moeten veel in de gaten houden, mensen. Dus erg interessant allemaal. Ja. Even kijken. Volgens mij zijn we lang genoeg live geweest. We hebben weer de stand van zaken in de wereld laten zien. Ja. Ook over de Azteken gepraat. Ook erg interessant. We hebben ook op tafel gelegd. The Fall of Civilizations. En nou, we gaan even naar Anything Goes kijken. Dat is het kanaal van Paul Joseph Watson. Die bij Infowars werkt. En we gaan even kijken wat zijn filmpje zegt. Ja. %14% of the UK's population is now foreign-born. For decades, the equivalent of a medium-sized city in immigrants has been added to the population every single year. White Brits are now a minority in London, the capital of England. We're now seeing violent running street battles between different ethnic groups in Leicester, a city which has seen its native population decrease by an average of 10% every 10 years. Grooming gang scandals seem to be never-ending. You know what the UK needs more of, though? Immigration. That's the view of new Conservative Prime Minister Liz Truss, a woman who completely ignored the subject of immigration and boat migrants during the course of her entire campaign. Truss wants to loosen rules on migrants entering Britain in order to boost the economy. She also wants to relax the criteria on migrants having to learn to speak basic English. Gotta keep them GDP numbers up, and if it means sacrificing the identity of the country,
So what? Her own Home Secretary is having to beg Truss to maintain a Tory election promise to cut immigration levels, but should we really be surprised? From the end of the 90s, when the Blair government set about imposing a programme of deliberate mass immigration, done, according to one of his advisors, to rub the right's nose in diversity and change the electoral demographic makeup of the country, net immigration to the UK surged to 349,000 by 2004. It was even higher in 2015, 5 years after the so-called Conservatives had been in power, at 379,000. In 2020, after the Brexit vote, it was still at 374,000 a year. Apparently for Liz Truss, that's not enough. We need more. Just goes to show, doesn't it, whoever's in charge. They follow the same policy. And until someone like Nigel Farage forms an entirely new party predicated on this key issue of mass migration, forcing the Conservatives to act conservative like he did with Brexit, it's very much a case of meet the new boss, same as the old boss. Nou, daar zien we het, hè. Even kijken. De Nord Stream pipeline is, let's see, Nord Stream explosion. There was an explosion there. So, fears of sabotage as gas pours into Baltic from Nord Stream 1 into a pipeline. Explosion within the Baltic, right? So up here we have the Baltic, there the Baltic Sea, and there are two pipelines going towards Europe from Russia, and one of the two has blown up. So we're going to take a look if we have some video. Gas leak identified. But first we're going to cut off the mic. A mysterious fall in pressure and leaks in the Nord Stream pipelines 1 and 2 are being investigated as a possible attack by German and Danish authorities. Leaks were first reported in Danish and Swedish waters on Monday from the cancelled Nord Stream 2 pipeline. Later, a loss of pressure was detected in the first one. The German daily Tagesspiegel, citing federal sources, said the events were unlikely to be a coincidence and were being considered as potential acts of sabotage. Neither pipeline is delivering gas from Russia to Germany at the moment. Nord Stream 2 was cancelled after construction was complete and Moscow halted supplies through Nord Stream 1 earlier this month. However, both pipelines were filled with gas. The Dutch Maritime Authority has issued a navigation warning as the spill could pose a danger to ships in the area and have established a 5 nautical mile perimeter around the pipeline. The owners of Nord Stream say it is impossible to say when the pipelines will be operational again. Leaders of Poland, Norway and Denmark inaugurate the new Baltic pipeline amidst concerns of massive leaks along. So there you have it, right? Pipeline sabotage, according to the Danish authorities. Denemarken zegt dat het gesaboteerd is, het Nord Stream pijpleiding. En ja, wie weet. So, we just saw it on the map, right? Pipeline going towards Germany. 2 pipelines. So, that is happening. There's a lot happening in the world, people.
And we're trying our best to inform people on what's going on, right? Ja, we doen ons best, mensen, in 2 talen nog wel. In het Engels en in het Nederlands. En andere mensen vinden het niet boeiend. Zoals je suis videre, die daar weer meekijkt. Die probeert de uitzending te verstoren. Ja, dat lukt niet. Dat lukt niet, want we zijn doelgericht. We weten wat er aan de hand is. En we hebben het nog niet eens gehad over de rest van de wereld. De grote tyfoon door de Filipijnen en zoiets. Dat moeten we ook aanhalen. Laten we de mensen daar niet vergeten in de Filipijnen. Grote overstromingen en zoiets allemaal. Ja. Dus, we hebben weer ons taak gedaan. Weer mensen geïnformeerd over geschiedenis, over de actuele stand van zaken. En zoiets. Ik hoop dat men geïnformeerd is. Even kijken, waarom kijkt Videre dan als ze niet kunnen begrijpen met een 5 hersencellen van alle troten samen? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ze vinden het gewoon leuk, om een uitzending dwars te bomen. Ja, dus, ja, ideologie, bla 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 bla. Maar ik laat het allemaal zien, hè. Ik laat het allemaal zien. Goed, we gaan er vandoor. Ik dank jullie voor het kijken. Ik dank jullie voor het delen. Thank you for watching. Thank you for sharing. En we zien ons een andere keer weer. Ja, wellicht morgen, wellicht overmorgen, wie weet, wie weet. We gaan gewoon door. Wij hebben een doel te bereiken. Dat doel is vrijheid.